gaan u een verhaal vertellen. Een verhaal over Jeffrey. Jeffrey Hudson. Ooit zal hij een ster zijn. De ster naar wie iedereen opkijkt. Ooit. Hier, zit daar, zie Jeffrey, hè. We gaan zo'n klein ventje doen met zoveel eten. Kom, geef maar hier. Hier, zeg het, woord je mij niet goed. Vind er vol met Stevens. Even vreemd als lelijk. Amen. Of neem de Dandruff-bende. Niemand kent hun echte naam. Altijd met z'n drieën, altijd slenteren door de straten van Londen. Hun ogen diep in hun kassen, handen in hun zakken of in de zakken van een ander. Hé, hey, Jeffrey, zou je niet opzij willen gaan, waarin dat wij hier willen lopen? Hé, hey, kijk, nu loopt hij toch wel tegen mijn hand, zeker? De bende hokt samen in Sutton wanneer daar in 1889 de grote brand komt. Kom je kant uit. Amen. Op de 14e oktober van het wonderjaar 1900 waagt Jeffrey zijn kans bij het Beddington Theater. Vervloekte troll. En ik zeg je nu, dat je de vloer moet opvegen. Hey, ik heb de vloer deze ochtend pas opgevegen. Dat? Welkom bij Theater van de Kleine Man. Henry de Vloer, had ik gezegd. Irving de Vloer. Zeker, meneer Jeffrey. Excuus dat ik u soms niet zo heel goed heb behandeld. Soms? Eigenlijk altijd, meneer Jeffrey. Eigenlijk altijd. Misschien, denkt Jeffrey soms, misschien moet hij ook eerst uitoven of verdampen om... Misschien. When our work here is done, and our life crown is won, and our troubles and trials all over. Never grow old, never grow old, in a land where we'll never grow old. Never grow old. Never grow old in a land where we'll never grow old.